Stad Esch, Zuideinde 76, Meppel. Nog niet eens zo lang geleden bruiste het hier. Elke dag betraden duizenden voeten deze ruimte. Nu is het stil. Deuren op slot. Licht uit. Gebouwen verlaten. De natuur eist het terrein terug. Leraren en leerlingen zijn verhuisd naar een nieuw onderwijspark. Groter, moderner en klaar voor de toekomst. En terwijl de oude gebouwen wachten op een nieuwe bestemming, gaan wij terug naar vroeger, waar het een eeuw geleden begon. We lopen nog één keer door het gebouw. Rustig, op zoek naar herinneringen. Nog één keer terug naar de tijd dat je hier zelf liep. Het was voor velen een mooie tijd. Die tijd is voorbij. Maar de herinnering blijft.
september 1881 stapten de eerste leerlingen naar binnen. 133 jaar later is het voorbij. Het karakteristieke gebouw zal blijven bestaan, maar een school zal het nooit meer worden.